We hebben beeld van een vechtpartij hier op de Loosduinseweg in Den Haag, waarbij een 25-jarige man bleek te zijn gestoken. Nou, bij die vechtpartij waren 7 mensen betrokken, maar op het moment dat de politie hier ter plaatse kwam, waren het er nog 6. Dus er was er eentje verdwenen. Naar hem is de politie op zoek, want ze willen heel graag weten wie nou wat gedaan heeft en waarom. Deze man zoekt de politie nog. Hij draagt vrij opvallende kleding. Misschien herkent u hem daaraan. 3 vrienden zijn samen uit en zitten tot in de vroege ochtend van zondag 19 februari in een bar op de Loosduinseweg. Om 14:15 is daar de laatste ronde en rond 14:30 gaan ze de deur uit. Ze lopen met z'n drieën in de richting van de Regentessenlaan. 2 van de 3 liepen op en dachten dat de derde achter hen aankwam. Nou, dat was niet het geval, want op het moment dat zij achterom keken waar hun vriend bleef, zagen ze dat hij op de grond lag met meerdere mannen om hem heen. Hij werd geslagen terwijl de rest erbij stond. De 2 helpen hun vriend en worden dan zelf ook aangevallen door de groep van 4 mannen. Er vielen klappen en er was een hoop geduw en getrek over en weer. Totdat een van de vrienden een hevige pijnscheut voelde in zijn rug. Nou, hij werd van achter vastgepakt, maar achteraf bleek hij gestoken te zijn. De politie was inmiddels gebeld en mijn collega's kwamen ter plaatse. Daar waren 6 van de 7 betrokkenen nog aanwezig. Nou, die zijn gehoord en daarvan weten we wie dat zijn. Op de beelden is te zien dat er 1 man met een mes loopt. Daarvan weten we nog niet wie dit is en dat willen we graag weten. De nog gezochte man zien we hier rechts in het groepje van 4. Hij loopt nogal apart op zijn zwart met gele schoenen. Dan zien we flarden van de vechtpartij tussen de 2 groepen mannen. Er is een jas op de grond gevallen en de man met de opvallende schoenen doet ook zijn jas uit. Daaronder draagt hij een blauw met roze vest. Het valt op dat hij steeds zijn handen achter zijn rug houdt. Even later zien we dat hij een mes vast heeft. De ruzie verplaatst zich dan naar weer een plek buiten het zicht van de camera. En uiteindelijk verdwijnt de man uit beeld. Het 25-jarige slachtoffer is naar het ziekenhuis gebracht en behandeld aan zijn verwondingen. Die avond hebben we op de Loosduinseweg een rood Stanley-mes aangetroffen en een zwarte riem. Nou, dit zou mogelijk van de verdachte kunnen zijn. Dit horen we natuurlijk graag van hem zelf. Maar als eventueel mensen hier iets meer over weten, dan horen we dat graag. Kijk nog eens goed naar de man die op 19 februari betrokken is geweest bij de vechtpartij op de Loosduinseweg in Den Haag, waarbij ook iemand is gestoken. Er is gelukkig iets van zijn gezicht te zien, maar misschien zegt de combinatie met zijn kleding u ook wel iets. Een zwart met witte jas, een blauw met roze vestje en zwart met gele schoenen. Op de beelden is te zien dat hij tijdens de vechtpartij een mes achter zijn rug vasthoudt. Wie weet wie dit is of waar de politie hem kan vinden? Of heeft u andere informatie over de vechtpartij? U kunt bellen met de opsporingstiplijn op 0800 6070. Als u uw eigen naam liever niet zegt, bijvoorbeeld omdat u de man persoonlijk kent, dan kan het ook via Meldmisdaad Anoniem op 0800 7000. En op teamwest.nl staat een link naar een digitaal tipformulier.